De beide jongens, Lars en Robert, binnen vrienden van de jongen en het famke die het bij de onvaring verwoenen rekken binnen. De jongens wien erbij, doet de onvaring plakvoen. In één keer hoorde ik een harde knal en toen had ik een lampje bij me, een zaklamp. En toen zag ik een rubberboot zonder mensen erin zag ik drijven. Dus toen ben ik gelijk gaan zoeken of er mensen in het water lagen. Ik zie in één keer een speedboot met goede snelheid voorbij mij varen. Ik dacht van, nou dat gaat erg hard, dus ik doe mijn 360 graden lamp omhoog. Van, nou ja, hier vaar ik. En ik kijk achter me en ik hoop, hopelijk gaat het goed. En ik heb geen knal gehoord die richting. Dus ik zie alleen zie ik 2 boten stil liggen en 1 zat geen mens in. Het was erg helder, dus je kon het goed zien. Nevens de jongens had de bestuurder van de speedboot net bij de slachtoffers oppikt, zoals toch oorden beweerd wordt. Het meisje is door de jongens die ons hebben aangevaren, is die uit het water gehaald. Het jammere was dat er geen contact tussen ons was. Dat er niet is gemeld van zijn er meer bij de boot, zijn er meer. Dus die hebben alleen het meisje eruit gehaald en zijn naar de kant gevaren. Toen zag ik dus een vriend van mij zag ik in het water liggen. En die was er niet goed aan toe. Toen hebben we die uit het water gehaald. En toen zijn we naar de kant gevaren. Toen beide slachtoffers op de wal wien, is de bestuurder van de speedboot er van teruggang, zeggen de jongens. En daar hebben ze geen goed woord voor. Er is een andere man in de boot gestapt en die zijn weggevaren toen. Ik vind het afschuwelijk dat die mensen zonder na te denken, of misschien hebben ze ook wel nagedacht, maar die hebben niet zich druk gemaakt of er andere mensen in het water lagen. Die hebben 1 persoon uit het water gehaald, hebben haar op de kant afgezet en die zijn naar huis gevaren. Dat vind ik afschuwelijk. De politie had de speedboot die in beslag nam en is volop dwaande met het onderzoek naar de correcte tadracht van het ongeluk.